Goeie. Wat ben je al onderweg? Wat een voorbeeld. Ja. Die dozen, dat is een leverancier is correct geweest. Ja? En dat moeten we bij bijvullen. Hoe bedoel je? Zo. Wat is dit nou dan? Oh ja, De eerste diepvriesbord. diepvriesbord. Ja, Oh, vis. vis. En nou, ik ben al die Russische artikel. Russische artikelen. Het is een Oost-Europese winkel. Ja. Ik kan het wel even naar binnen zijn. Nou, graag. Hartstikke leuk. Nou, Hallo. Hallo. Allemaal op Rusland. Ja. zoals bijvoorbeeld met alweer de Poolse artikelen. Daar hebben we de Russische artikelen. Aan de andere kant de Roemeense artikelen. Diepvries hebben we daar. Hier hebben we een diepvries. Juist hem. En dat hebben we al 4 hier. Aha. Vandaar. En, want dat is dus jouw vrouw. Nee, dat net. Het is een kennis. Kennis. Laat ik het zo zeggen. En hoe ben je dan de bijkwam om te gerden dan een supermarkt te beginnen? We het te geren opzetten. 4 waarom. En hoe ben je deze bijkwam? Zij is Oekraïens. Ja. Zij is Oekraïens. En Oké. toen zei ik ze naar van, goh, we moesten een winkeltje beginnen met die eigen producten. Hij die eigen taal. Die Russische mensen komen hier alle jaren. Dus dat is wel een schat in de roos. Dus u bent 5 jaar geleden deze winkel begonnen. Ja, klopt helemaal. Dat was ik. Ochtends geweest. En hoe bevalt het? Ja, bevalt het goed. Want elke beter en beter. En nu komt het Oekraïne. Ja, ik kom Maar- zelf oorspronkelijk uit Oekraïne. En hoe bent u dan in Leeuwarden terechtgekomen? Terecht, komen naar Leeuwarden. Ja, hoe- ik zit hier al 25 jaar. Ja, zo terecht ben ik naar Leeuwarden gekomen. Nee, wel. En hoe Dan bent ben ik u? getrouwd met een Nederlandse man. Oké. Ja, dat. Met hem of met een andere Met meneer? de andere man. Oh ja, oké. En toen bent u blijven hangen? Ja. Maar er komen hier ook veel Russen? Op dit moment niet. Meestal Oekraïnse mensen komen. Ja. Op dit moment gaan we meestal Oekraïnse komen. Geen Russen? Nee, niet zoveel. Nee. Ik dacht van, ja, hoe gaat het dan misschien? Is dat dan ook Gaat dan- zwaar. Ja. Die gaat zwaar. Maar ja, tot nu toe we hadden geen conflicten hier. Geen? Geen conflicten hier. Nee, nee. Misschien gaat het nog komen, maar ja, tot nu toe niks. Nee, precies. Dus het Wij is... proberen dat tolerantie te houden. ja. Ja, dat moet ook wel natuurlijk. Uiteraard. Ja. Maar Dus, we moeten toch samen wonen, ja. dus mensen uit Rusland zijn hier dan wel welkom? Iedereen is welkom hier. Niet alleen, ook andere in Nederland en andere mensen van iedereen is welkom.